Goedenavond, zondag 29 januari. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Deze rotonde in Halsweert moet weg doordat de zeedijk wordt verbreed. De plek is belangrijk als keerpunt voor grote lijnbussen. Daarom wordt er 200 meter verder een nieuwe, dure rotonde aangelegd. Maar als er ook bussen zouden zijn die van die rotonde gebruik gaan maken. Want met de nieuwe concessie van de provincie verdwijnen alle grote bussen uit de dorpskernen. Dus ligt er hier straks een buslus, maar zijn er geen bussen meer voor. Want vanaf volgend jaar rijden de bussen tot hier. Een grote rotonde net buiten Halsweert waar lijndiensten nu al makkelijk kunnen keren. Hoe kon dit nou misgaan? Het waterschap is jaren bezig met planontwikkeling. En toen was het nog wel gewenst natuurlijk dat er een alternatieve buslus zou komen voor de lus die gaat verdwijnen. Je zou denken, die dure rotonde is niet meer nodig, dus pas het plan aan. Half november trok Verburg daarom aan de bel. Men zou het meenemen, maar de aanbesteding was al afgerond. Dus het was eigenlijk niet meer terug te draaien volgens het waterschap. De werkzaamheden zijn gestart. Daarom zijn 10 grote gezonde bomen vorige week al gekapt. De spliksplinternieuwe rotonde moet eind dit jaar klaar zijn. Op de zondag voor de herdenking op 1 februari hebben we eigenlijk traditiegetrouw een prachtig concert. Door een fanfare of harmonie. En de afgelopen jaren hebben we die traditie helaas niet kunnen waarmaken, omdat er toen 3 jaar lang corona was. Zelfs vorig jaar nog. En ik ben dus heel erg blij rondom de 70-jarige herdenking dat vanmiddag die handschoen weer wordt opgepakt. Er zijn enkele nummers hebben we erbij die specifiek geschreven zijn voor waternoodrampen en van de tsunami. Die hebben we ertussen gevoegd. En andere wat passende muziek erbij gevoegd. En zo hebben we een programma samengesteld. Heel erg mooi, heel indrukwekkend. En mooie muziek, prachtig. Vooral het Schoutse volkslied, dat is Spreekt mijn vrouw erg aan. En de andere liederen, die zijn ook wel mooi. Prima. In de Bonte Polder bij Sluiskil is door het bedrijf Solarfields bij het zonnepark daar een enorme batterij in gebruik genomen. Die bestaat uit een aantal kasten. En dit is waar het eigenlijk allemaal om draait, de batterijen. 18 batterijrekken van 372 kilowattuur. Samen goed voor een capaciteit van 5 megawattuur. De batterij is een broodnodige aanvulling om efficiënter om te gaan met de stroom van het zonnepark. Nou, we wekken in Nederland op dit moment ontzettend veel stroom op door middel van wind en zon. En dat is behoorlijk grillig en moeilijk te voorspellen. En daarmee wil je gewoon ook zorgen dat er dus een mate van opslag gecreëerd wordt voor de periodes waarin je die behoefte niet direct in kan vullen als het niet waait of als de zon niet schijnt. De batterijen worden minder duur in aanschaf en het vermogen wordt steeds groter. Ze zouden volgens Boeien eigenlijk bij ieder zonnepark moeten staan. Ja, wat Solarfields betreft wel. En we zijn ook voornemens om voor al onze bestaande zonneparken, maar ook toekomstige zonneparken, te gaan kijken of het mogelijk is om zo'n batterij te realiseren. Volgens Solarfields heeft de Bonte Polder een primeur. Nergens anders is er een dergelijk grote batterij voor zonnepanelen die op deze manier wordt ingezet. Na een nederlaag met 4-7 tegen GVV gistermiddag is trainer Pieter Ongena van Hoek per direct opgestapt. Hij had al besloten om na dit seizoen te vertrekken, maar de dramatische zaterdagmiddag was de druppel voor de Belg. En dan moet je ook de vraag durven stellen als coach of dat je nog de intrinsieke motivatie kan triggeren bij die spelers. En of dat gevoel had ik niet meer. En dan denk ik dat je gewoon eerlijk moet durven zijn naar spelers en naar de club toe. Hoe kijkt u terug op de afgelopen maanden? Met gemengd gevoel. En ik hou er ook mensen aan over die ik wel graag heb. Ook binnen de club zijn er mensen die ik meeneem in mijn hart. Maar er zijn andere mensen die ik nooit meer hoef te zien. Dat kan ik er ook wel bij zeggen. En er is vandaag natuurlijk ook weer een nieuwe Omroep Zeeland Sport.
Zometeen in een nieuwe aflevering van Omroep Zeeland Sport een samenvatting van de voetbalwedstrijd in de derde divisie tussen Hoek en GVVV. De wedstrijd die dus uiteindelijk leidde tot het vertrek van Hoek-trainer Pieter Ongena. Uit de vierde divisie Goes tegen Zwaluwe, ook die wedstrijd zie je in samenvatting. Verder aandacht voor volleybal, aandacht voor de prestaties van Stevo uit Zuiddorpen in de derde divisie bij de mannen. Die doen het hartstikke goed. En er is aandacht voor atletiek dan vanuit Westdorpen, de Scheldesportcross daar in de crosscompetitie. Tot zo. Het was vandaag overwegend bewolkt, maar wel droog. Alhoewel later vandaag een enkel spatje regen of motregen best mogelijk was. Daarnaast was het ook waterkoud met een temperatuur rond 5 à 6 graden. In combinatie met de matige tot vrij krachtige wind. Vanavond en vannacht kan er af en toe een spatje regen vallen, maar met name is dat vannacht het geval. En de temperaturen die zakken daarbij niet of nauwelijks dan 6 graden onderuit. Bij een wind die gaat toenemen en krachtig wordt uit een westelijke richting. Morgenochtend hebben we in eerste instantie nog even te maken met enkele buien, maar in de loop van de middag wordt het droog en vrij zonnig bij een temperatuur van 8 graden en een krachtige noordwester. De komende dagen deze week krijgen we ook te maken met buien, soms ook flinke buien. En dan gaat het ook even regelmatig stevig waaien. Dat is bijvoorbeeld op woensdag het geval met dan zware windstoten en bij de buien ook kans op hagel. De temperaturen liggen de komende tijd rond 7 à 8 graden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.